Noelle hier, jullie video rentje van Burkerso. Deze week gaan we weer een top 5 lijstje af. En dit keer de 5 meest giftige dieren van Burkerso. De koraalduivel hoort absoluut in mijn lijstje van de meest top 5 giftige dieren. Je ziet het al, die super grote stekels. Hij heeft er 13 op zijn rug en een paar aan de onderkant. En ja, hij is mega giftig. En vanwege die stekels durft natuurlijk geen één andere vis hem op te eten. De adelaarsrog hoort absoluut in mijn lijstje van de top 5 meest giftige dieren van Burkerso. De adelaarsrog heeft namelijk een gifstekel net boven de aanzet van zijn staart. Je hebt het lichaam van de rog en dan de staart. En net waar die staart begint zitten één of meerdere gifstekels die super giftig zijn. De diamantratelslang hoort ook in het lijstje van de top 5 meest giftige dieren. Wanneer een diamantratelslang zich bedreigd voelt, zal die keert gaan ratelen met de onderkant van zijn staart. En hij is niet agressief van zichzelf. Dus hij gaat sowieso confrontaties met mensen uit de weg. Maar wanneer hij zich echt bedreigd voelt, zal hij bijten. En door dat bijten kan hij gif injecteren. Nogal giftig dus. Hier achter mij vind je het gillamonster en dat is eigenlijk een van de weinige hagedissoorten die giftig is. Een gillamonster die heeft in zijn kiezen hele diepe groeven met gif. En wanneer een gillamonster zal gaan malen op zijn prooi, komt het gif eigenlijk vrij. Ja, je zag hem al, de kogelvis hoort absoluut in mijn rijtje van de top 5 meest giftige dieren. Alleen als de kogelvis zich bedreigd voelt, zwelt hij zich op. En daar ken je misschien wel van, dat hij zo dik is. Hij zuigt zich namelijk helemaal vol met water. Er zit een bacterie in de kogelvis die gif uitscheidt. Dus hij is enorm giftig. Dit was de top 5 meest giftige dieren van Burkerso. Weten jullie nou een lijstje met top 5 dieren in allerlei onderwerpen? Laat het dan even weten in een comment. Want misschien wordt dat het volgende top 5 lijstje wel. Doe even een dikke duim omhoog. Vergeet niet te abonneren. En dan zie ik je volgende week weer. Doei doei!